misschien een idee van de dag waarop we deze opname maken? Goedemorgen. Oh jee. Goedemiddag, nee morgen is het nog hè. Sta ik hier met mijn mes Hallo. onkruid te trekken. Ladies. Wil je even een broodje komen maken? Voor mij wel. Ja? Nou, hè. Prima. Ja, waar wil je het over hebben? Nou, wat zijn jullie van elkaar trouwens? Vriendinnen. Vriendinnen? Ja. En jullie wonen allebei hier? Nee. Nee? Nee. Ik woon hier Ja? en zij is net 5 minuten aankomen Ja, fietsen. ik kom naar de Schappenvast hier naartoe gefietst. Het Grubbevoort? Ja. Van de plaggenhouwer? Ja. Ja. Even op bezoek, samen even een middagje doorbrengen met dit mooie weer. Ja, Mijn en vrouw dan, waren al in de tuin en ik denk dan bij mezelf, ga een ijsje eten. Ja, maar dat gaan we denk ik straks ook wel dat wil doen. zeggen. Dat Ik kan was doen. eigenlijk hier al mee bezig en ze zou om 11:15 komen, maar als je eenmaal bezig bent, dan vergeet je toch de tijd. Hoe laat was je begonnen? Weet ik niet, 10 uur? 10:15. Oké. Maar jij bent nog oldschool met een mesje bezig. Ja, maar ja, dit zijn ook een beetje dunnere naadjes en dan kom je net met die niet tussen. Ja. Dus ja, dan doen we het even met een mes. Nou ja, er zijn ook mensen die spuiten meteen vergif erop of kokend Nee, water of... Dat is niet zo goed voor de natuur, hè? Als je daar vergif in doet. Ja, zelfs schoonmaakazijn, wat veel mensen doen, Dat is ook niet tegen, goed dat is ook al niet goed voor voor de natuur. de beestjes in de bodem. Nee, dat klopt. Dus goed bezig! We doen het gewoon zo, ouderwets. Hoe heten jullie trouwens? Ik ben Melissa. Melissa, Ja. Cynthia. Cynthia. Ik kom oorspronkelijk uit Utrecht. Daarom heb ik geen Limburgs accent, dat zal je misschien wel horen. Hoe ben je hier terecht gekomen? Op een gegeven moment verkering gekregen, heeft iemand met Horst. En daar kinderen mee gekregen en toen zijn we van elkaar afgegaan en toen ben ik hier terechtgekomen. Oké. Bij een nieuwe vriend. Oké. Zo woon ik hier samen. Heeft hij ook kids? Nee, dat Niet? niet. Nee, En jouw kids? die zitten hier met z'n drieën. 3 maar liefst. 3 maar liefst, ja. In welke leeftijden? 15, 11 en 10. Oké. Oh, lekker al een beetje puberen zo. Nou, ja, die oudste wel, ja. Ja, Ja, dat hoort erbij, hè. ja. Ja. Dat hoort erbij. Ja. Ja. Herkenbaar? Ja. Ja. Ja, ik kan daar in gedachten helemaal in meegaan, ja. Ja. Hey, Dich, bist ik ook verloofd, verliefd, Ik woon getrouwd? samen, hebben ze verloofd, maar verder geen kinder. Allebei geen kinderwens gehad in principe, dus... Die kon er ook niet komen. Nee, we hebben ook zoiets van, dus prima zo. Ik heb nou ook zoiets bij 42, dus dan hoeft mijn kinderen ook niet Nee. per se meer. Nee. Kijk, als ze gelukkig zijn zo samen, dan dat is het belangrijkste toch. Kijk, Juist. aan de een wil het wel, de andere het zo. En ik vind het prima. Ja, je mag het altijd die voor mij lenen, hè. Ja, kijk, dat bedoel ik. Ik Breng je gewoon voor mij er naartoe. maar daarom kom ik heen net zo heel vaak. Nee, Oh, dus Melissa hoeft ik ook niet te bellen om op te passen of zo? jawel, Ja? zeker wel. Oh, dat gebeurt ook wel eens? Ja, Ja? af en toe, jazeker. Oké. Tuurlijk. Hey, Cynthia, wie ziet je vriendinnen geworden? In Horst. We hebben samen op de Hoge Horst gewoond in Horst. Vroeger had ze door ook Jos Wellens bij zijn rotonde, ik weet niet of dat zei het, en dan had ze de Hoge Horst en dat waren vroeger tegenover het verpleeghuis in Horst. En daar kwam vroeger alle jeugd ging door op zichzelf wonen en ik ging er op mezelf wonen. En wij woonden 3 etages van elkaar af en zodoende hebben we elkaar leren kennen. En ja, daar eigenlijk een hele goede vriendschap aan over gooien. Oké. Ja, Wat vind je leuk aan Melissa? onze gezelligheid, lachen. We hebben altijd plezier samen. Ja? Ja. Ondanks ook dat ze allebei toch wel tegenslagen soms in het leven gehad. Maar als we samen hebben we altijd gek, altijd plezier. Ja, en dat is wel, dat is heel belangrijk vind ik. En de steeds voor elkaar klonen natuurlijk. Maar ja, als ze elkaar altijd kan opbeuren, dan dat is wel fijn. Ja. Kent ze een situatie dich nog voor de gijs halen wanneer ze heel belangrijk voor dich is geweest? Ja, ik denk dat zelfs de laatste tijd nog, als mijn elders er is de laatste tijd niet zo heel goed mee gegaan. En dan merk ze toch dat ze af en toe minder lekker in die vel zit. En dan is het toch gelijk een telefoontje als ze wat zei, of andersom met ze. En dat zijn net die dingen, ja. En aan elkaar opburen, wat ik zeg, ja, dat heeft heel veel, ja. En als ik echt nodig heb, dan komt ze ook naar me toe, of andersom. Ze snapt dich. Ja.
Ja. Ja. We stappen elkaar, ja. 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 Wat waardeer jij zo in Cynthia? Ja, wij hebben gewoon heel veel lol en bezig. Ik hoef er maar te bellen en ze komt. Ja, we hebben gewoon heel goed contact altijd. Ja, Maar wat staat jou zo aan in haar karakter? ja die is even gek als ik. Ik dacht dat ik gek was, maar... Ja, dat is eigenlijk als we met z'n tweeën samen weggaan, dan is het altijd lachen, ja. Ja, gaat je wel eens samen op stap? Ja. Ja? Zoals? Waar gaat je dan naartoe? Ja, tegenwoordig is het wat minder. Vroeger gingen we samen tot Zwolle en dan gingen we dan naar het ergens feestje of zo'n Carnaval. optreden van Zwerf, carnaval, al dat soort dingen, Ja. dat zoal. Ja. Ja, en tegenwoordig natuurlijk, nou mensen, hey, ik woon in Grubbervloors, ik heb een baan in Venlo, dus het is elkaar niet meer zo heel druk. Maar als we komen dan naar de snauw, dan pakken we ook echt een dagje dat we straks samen de deur uit gaan. Terrasje, ergens naartoe, het zoals, samen iets eten, even met de kinderen mee. En dan maken we een leuk dagje van samen, ja. Heel goed, Ja. heel goed. Het begint eigenlijk al in de auto, hè. Muziek aan, Ja. dan gaan we karaoke zingen en zo. Als je dan ons voorbij ziet komen, dan zie je ons echt zo swingend in de auto. Ja, we hebben wel, Ja. ja, echt plezier samen, ja. Ja, we zijn Ja, ook wordt ontspanning, kunnen, dat is gewoon af en toe nodig, ja. Deelt je ook de muzieksmaak een beetje? Ja, grotendeels. Ja, Ja? Ja. Best wel kijk een Stones fan. ook wel een Ja? beetje. Ja, ik moet zeggen, ik ben nog niet zo heel druk geweest, maar ik vind van allerlei soorten muziek. Ik ben wel meer de rockkant, dat is meer van de housekant, maar allebei de soorten muziek vinden we wel, kunnen we elkaar wel in vinden. Oké. Ja. Ja. Soms even André Hazes er Ja, tussendoor. dat bedoel ik. Ja, weet je, het is net een beetje wat de sfeer of de stemming is, dan ja, een beetje lol maken en dat is af en toe gewoon nodig, die ontspanning. En als we dat samen met elkaar hebben en ook dus er in mindere momenten toch wel steun bij elkaar kunt vinden, dan ja, dat vind ik wel heel belangrijk. Ja, Wat doe je voor werk? ik werk bij dit wel Venlo. Ah, Ja. Herkenbaar. even zonder reclame te maken, dus even niet meer nemen. Ik snap dat ze het Ja, ja. Maar dan zal die Duits ongetwijfeld goed zien. Ja. Ja. Ja, redelijk. Ze zijn niet perfect natuurlijk, maar de verkooproodjes die... Ik weet wat die zonder lukken wel. aangeboden is. Ja, Ja. ja. En dat Snapchat. Ja. Ze dat allemaal wel een Welke beetje. afdeling zit ze? De visafdeling. Oh, ja. Oh nee, ik mag geen reclame maken, maar ik moet wel zeggen, vergeleken met vroeger is die wel een beetje uitgekleid, hè? Ja. Kom, Echt een visafdeling. nemen ze Ja. niet meer zo geervis mee. Nou, op zich moet ik zeggen, het is wel wat beter aan het worden sinds na de corona. Ik merk ze wel dat het weer aantrekken Oh. is. Maar dan merken ze ook, wat ze komen ook voor andere dingen, voor de frisdrank en zo bij ons. Ja, statiegeld. En voor de koffie Ja, natuurlijk. ja, en Ja. alles wordt toch duurder hier. Alles wordt toch duurder. Ja. Dus er is juist toch wel ander publiek komen in de loop der jaren. Ja. Maar vind je ja. het leuk? Ja, ik heb prima naar mijn zin. Ja? Ja, het is ook wel wat hè. Ja, nee, maar de contact met mensen is altijd Ja, leuk, hè? daarom. En ik heb toch, ik moet zeggen, leuke collega's. Dus en dat vind ik wel heel belangrijk. Ja. En jij, Melissa, wat doe Nee, jij? ik werk niet. Want? Ik heb een vaatziekte. Van je, hoe moet ik het uitleggen? Van onder je knieën krijg je 3 dikke vaten, zeg maar. Die Ja. zitten bij mij alle 3 dicht. En dan 1 keer in een paar maanden moet ik naar het Radboud in Nijmegen. En dan lig ik voor 10 dagen à 6 uur aan een infuus, om dat een beetje open te houden. Heb je daarom ook 2 verschillende sokken aan? Nee, dit is een verbandje. Want ik heb wondjes gekregen bij mijn tenen. Hè, omdat de bloedtoevoer heel Ja. slecht is. Ik krijg een beetje zo diabetesvoeten, zeg maar. Ja, en die is nou verband, een beetje aan het ontsteken. Maar het gaat de goede kant weer op. Want mijn voet wordt weer dun. Dus Is dat iets wat bij jou in de familie voorkomt? nee, eigenlijk Niet? niet. Nee, want ze weten eigenlijk niet hoe het komt. Of ik plotseling ontsteking heb gekregen in mijn benen, in mijn vaten. Ze zijn er eigenlijk nog niet helemaal precies uit. Ik heb eigenlijk benen van iemand van 80, 90 jaar. Daar ben je mooi klaar mee. Ja, maar ja, Je doet er niks aan. nee. Dus, ja, ja. Maar dan, shit man, 10 dagen in het ziekenhuis. Ja, maar ik mag gelukkig 's avonds wel naar huis. Oké, Dat, maar je moet dan wel elke dag aan het infuus. Ja, ja, ja. Zijn er nog bijwerkingen van? Ja, je wordt er wel niet echt fit van, zeg maar. Hoofdpijn, je krijgt ontzettend last van je kaken, want al je bloedvaten gaan allemaal wijd staan. Dus je kan dan ook niet meer eten. Nee, je wordt er niet helemaal samen. happy van. Maar gelukkig, ze hebben iets wat er door het uitrekken van amputatie wegblijft. Dus dat gaat ook een dag een keer gebeuren dat ze eraf moeten. Ja, dan is het iets minder natuurlijk.
Ja. Maar ja, tegenwoordig hebben ze ook weer van die robotvoetjes toch. Dat zeg ik tegen de kinderen ook. Ik zeg, dan zetten we de wieltjes onder en dan kunnen we racen. Woe! Het wordt een soort van transformer of zo. Ja, zoiets. Nee, maar- Ja, je kan het toch beter maar gewoon een beetje lollig over doen, toch? Ja, maar het is wel kloten en er zullen vast momenten zijn dat je echt even zegt van... Ja, dat heb ik dan vooral s'nachts. En ik kan niet liggend slapen met mijn benen. Mijn benen moeten afhangen. Een beetje de zwaartekracht, zeg maar, dat trekt nog een klein beetje het bloed naar mijn voeten. Dus of ik lig met mijn voeten opgetrokken of ik hang met mijn voeten uit bed. Maar dan kunnen jullie samen, dan kan Cynthia wel eens wat voor jou betekenen op van die klote momenten. 'S Nachts niet, denk ik. Maar... Nee. Ja, maar ja, dan heb ik wel een keer. En dan is hij altijd wel zo opbeurend. Hè. En mijn vriend die doet ook heel ontzettend veel. Dus we komen er wel. Mooi. Leuk jullie even gesproken te hebben. Ja. Dank je.